Nou mensen, van hartelijk welkom in het Fluitenmuseum. Het enige fluitenmuseum in de wereld op een flat in Bolzert. En jouw hele huis is vol met fluiten? Ja, alle ruimtes zijn bezet. De gang, de hal, de slaapkamers, behalve mijn eigen slaapkamer, daar heb ik geen fluiten. Oh. Maar zelfs in de wc, daar hingen 2 fluiten. Potverdikke. Ja, soms 3. Oh ja? Grapje. Ja. Man kennen. Ja. Hoeveel fluiten heb je dan? Ik heb ze ik heb er 30 fort jong. Oké. En ik heb weer 30 terug, nee, zo'n 30 fort jong en 30 teruggekregen. Dus ik heb nu 2814 verschillende bespeelbare fluiten. Hartstikke idee. Nou, zeg dat wel. Kippenvel. Mooi hè? Nou, maar misschien even een rondleiding. Ja. Hier in de hoek, er zijn allemaal blokfluiten. Ja. Amerikaanse indianenfluiten, panfluiten, fluiten uit Colombia, ocarinas, Bali. Dat is allemaal spul uit Mexico. Hier boppen, alle jaar panfluiten. Nou, en toen moest ik Ja, dan batsen we de keuken in. verder in de Ja. keuken. Die is het laatste inrichten. Maar ik hier geen muren meer, dus hier hangt, nou dat is allemaal Zuid-Amerika. Dan hebben we hier, dit is allemaal spul uit Bolivia, Indonesië, India, heel veel, er komen heel veel fluiten vandaan. Allemaal soorten blokfluiten hier. Dit zijn fluiten van een hele bekende Nederlandse pottenbakker Hans Haukes. Kost 400 euro, Zo. zo'n fluit. Maar we zijn er? Nee. Maar nou heb je dus haast 3000 fluiten. Ja. Maar ja, en nou? En nou komt het. Ja. Want ik heb net het eeuwige leven natuurlijk. Nee. Nee. Dus ik ben nu op zoek naar iemand die de hele zaak oornemen kan en wil. En dat moet dus in het wezen met ruimte, Ja. maar met muzikaliteit. Ja. Met ze eigenlijk allemaal kunnen bespelen natuurlijk, want dat jet erbij. Alleen maar een accent, dat is ook wel leuk natuurlijk. Maar, en daar zie ik naar. En dan, dat komt in mijn testament of in de legaten staan via de notaris. En daar ben ik nou mee bezig. Dus de liefhebbers die kunnen hun melden? Ja, op het telefoonnummer wat nou in beeld staat daaronder. Oké. Dan doen we. Of via mijn e-mailadres. Hè? Ja? Maar dat komt in beeld. Nee. Oh.